Het is feestjoerd bij 105 Friezen. Ze gaan een koninklijke onderscheiding krijgen ter gelegenheid van Koninginnedij. Van die 105 binnen er 69 mannelijke en 36 vrouwelijke. De Frieslandbank had verleden jaar 350 miljoen euro verlies draait. Dat nog blikken uit de iercijfers. Dat verlies is vooral veroorzaakt doordat het aandeel van de Frieslandbank in de Van Landschotbank flink minder wurg geworden is. Door de problemen moest de Frieslandbank kwartlien haar zelfstandigheid opjaan. De laatste broekbare restanten van de moenen van Boerum willen je het oprijden. Een moenenbouwbedrijf is dwaande om het te scheiden van het echte afval. De moenen baanden in het Peerske weekend aan. Doel is dat het monument weer opgebouwd wordt en hoe 2 jaar weer draaien zal. De productie van het glasfabriek Steinfort in Frencher is van de morgen weer begonnen. Dat meldt de curator. Steinfort wordt van een week failliet verklaren. Er wordt nu onderhandelen met 4 oernamekandidaten. Joen en vannacht uit een trogge Rijn. De temperatuur zakt naar aan 9 graden. Morgen is de loft beroen met kans op buien. Het wordt dan 14 graden en daarna meer kans op zinnen.